Mijn naam is André Klompmakers. Ik ben woonachtig in Middelburg. Ik ben kunstenaar. Ik maak schilderijen en beelden. En wij staan vandaag hier voor het kerkje van Waterlandkerkje in Zeeuws-Vlaanderen. Nou, ik ben vorig jaar uitgenodigd door een stichting die hier onder andere exposities organiseert. En ik vond het een leuke gelegenheid om ook mijn werk hier op Zeeuws-Vlaanderen eens te laten zien. En daarnaast had ik ook gezien dat het een heel mooie plek is om mijn werk te laten zien. Vooral het kerkje van binnen, waar heel veel licht ook binnenvalt, komt het werk prachtig tot uiting. Dus vandaar dat ik toch besloten heb om in ieder geval hier ook eens een keer mijn werk te laten zien. Kunt u iets vertellen over uw werk? Nou, mijn werk is eigenlijk geïnspireerd op het Zeeuws landschap. Ik ben ook in principe een Zeeuws landschapsschilder, alleen volledig abstract. Hoe werk ik? Nou, ik fiets veel, ik wandel veel, vooral met name Walcheren, maar ook op Schouwen-Duivel, een enkele keer hier op Zeeuws-Vlaanderen. En ik ben voortdurend met de kleuren bezig die ik zie in mijn hoofd. Vooral ook het licht, de lichtcontrast, lichtinval en kleur. Dat neem ik gewoon mee naar huis. Ik maak nauwelijks foto's, af en toe een tekening, nou heel erg weinig. En thuis op mijn atelier laat ik die momenten terugkomen en dan ontstaat er uiteindelijk een nieuw soort landschap. Een abstract landschap, nogmaals geïnspireerd op die kleuren die ik gezien heb. En wat ik doe, ik laat eigenlijk alles weg en probeer in feite de ruimte die ik daar waargenomen heb op al die plekken weer terug te brengen in de schilderijen. U bent van Waterlandkerkje en u weet iets over het kerkje hier. Dat klopt, ik ben Ronald de Grote. Ik ben geboren en getogen in Waterlandkerkje. En de kerk zoals die hier nu staat, die is eigenlijk ontstaan in Sint-Varne. Dat is een heel klein dorpje net over de grens. Dat was een hervormde kerkje, zeg maar. En dat was een hele strijd gaande tussen de katholieken en de hervormde, een soort geloofsstrijd. En in die tijd is meneer Stuurbout, de dominee, is toen overvallen door rebellen, katholieke rebellen. En die hebben die man toen mishandeld, zijn oor afgesneden. En later is hij daardoor omgekomen. In die tijd zijn de hervormden die zijn toen gevlucht over de grens. En die hebben toen in Waterlandkerkje een nieuwe kerk opgebouwd. Met hulp van het bisdom van deze streek. En zo is eigenlijk Waterlandkerkje 1674 ontstaan. En Stuurbout is in 1668 vermoord. Dus het heeft eigenlijk nog 4 jaar geduurd voordat hier een kerk gebouwd werd. En dat is eigenlijk de kleine historie van dit monument. En de naam Waterlandkerkje, waar komt die vandaan? Dat is ontstaan vanuit de kerk. Vroeger werd er een kerk gezet. Die was iets verhoogd dan normaal. En rond de kerk werd een dorp opgebouwd. En vroeger was eigenlijk, rond het kerkje was eigenlijk water, dat was een zee. Dus eigenlijk is het kerkje opgebouwd vanuit zeg maar, de polder en opgehoogd. En rond het kerk is het dorp gebouwd. En dat is eigenlijk, zo is Waterlandkerkje ontstaan.